Mooi voort. Hi Mats. Het klinkt gek, maar ja. We zijn hier voor het eerst. We kennen Friesland wel en een paar van de Waddeneilanden. Maar eigenlijk Lauwersoog en die hele noordkant van Groningen is onbekend gebied. Dus we zijn aan het verkennen. En hoe bevalt het tot nu toe? Ja, het is heel leuk. Een prachtig gebied om doorheen te rijden. Randstad en dit is een enorme tegenstelling. Dus het is gewoon ontzettend mooi om te zien hoe wijd het allemaal nog is. En dat het ook nog Nederland is. We lopen een stuk van het Friese Woudenpad. Dus we gaan weer richting Anjem, die kant uit ergens. Dus ja. Te voet dus vandaag. Lopen een deel en dan fietsen we weer terug naar de auto. En dan gaan we het op die manier weer oplossen. Gaan we weer terug naar de camping. Ja. En wat lopen? Dat hebben we vroeger gedaan, maar ik weet niet als het nou binnenkort nog een keer gaat gebeuren. We gingen wel vaak met een vrienden en zo even een dagje naar Ameland aan vast, weet je wel. En dan dat wat en dan wat lopen, ja, wel leuk. Ja.